Een bijzondere mijlpaal voor de Rosmolen. Al een kwart eeuw lang maalt de watermolen iedere week voor lokale bakkers. Het is de kleinste vrijstaande watermolen in Limburg. Het is gewoon een heel klein molentje. Er zitten geen fratsen aan. Het is nog zoals die vroeger ook was. We hebben dus binnenin niks. Geen schilderijtjes, geen posters, helemaal folders. Allemaal niks. Gewoon puur zoals het ambacht vroeger was. Zo wordt het hier nog gedaan. Ik ben hier opgeleid door Joop, die hier een molenaar is. Ik ben bij Joop begonnen. Joop is 25 jaar geleden begonnen. Ik ben 20 jaar geleden begonnen. Ik ben door Joop opgeleid. Verder gegaan ook met het leren van de zaken, ook instructeur geworden. Nu hebben we de leerlingen zitten in Oplo en in Arsen. Met deze leerling die we nu hebben, die zal vermoedelijk wel hier blijven. Het is ongeveer een 2-jarige opleiding. Hebben ze een instructeur en een molen nodig. Wij zijn hier met z'n tweeën als molenaar. We zijn allebei instructeur, dus wij kunnen gewoon leerlingen opleiden. Dat hebben we in het verleden ook gedaan. En nu in januari is er weer een nieuwe leerling gekomen die het traject ingaat. Het mulder zijn is een immateriële erfgoed. Dat betekent dat je de historie moet bewaren, moet uitdragen. Daar gaat het om. Wat doet een molenaar precies? Ja, wij malen het graan en dat wordt meel. Maar de kunst is om dat meel zodanig van fijnheid te krijgen dat die goed is. En wij doen alleen tarwe, maar je kunt natuurlijk spel doen, je kunt gers doen, je kunt vele soorten maïs kun je malen. Wij doen alleen tarwe en tarwe wordt gebruikt door de bakker om brood, volkorenbrood van te maken. En dan moet je zorgen dat die korrel goed wordt uitgemalen, dus dat de bloem van de zemel afkomt. En je moet het water beheersen, je moet zorgen dat alles goed gesmeerd is. Dat is de hele techniek die bij het malen komt kijken, ja, die behoor je te kennen. Het is een kunstje, dat moet je leren en door het doen leer je dat.